We staan hier op het Stadhuisplein, het hart van onze democratie, van onze stad. Voor de meeste mensen toch wel een erg troosteloos en dysfunctioneel plein. Nou ja, behalve voor die paar keer per jaar dat hier een goed evenement wordt gebouwd. De gemeente gaat hier eindelijk veranderingen inbrengen. Een boel knappe koppen hebben aan de hand van enquêtes en samenspraakprocessen 3 varianten opgesteld. De komende weken zullen deze 3 varianten door de raad besproken worden en er zal een nieuwe voorkeursvariant worden opgesteld. Maar wat houdt deze variant nu eigenlijk in en wat betekent dit voor jou? Aan de hand van deze explainer video leg ik het je uit. In december 2020 stelde de gemeenteraad de verdichtingsvisie Binnenstad vast. Een vernieuwde visie waar strenge eisen gesteld worden op het gebied van windhinder, schaduwvorming en uiterlijk. Tegelijkertijd biedt de nieuwe visie ook ruimte voor een paar focusgebieden waar woontorens zouden kunnen landen. Het Stadhuisplein is zo'n focusgebied. Hier heeft de raad ja gezegd tegen woontorens van maximaal 160 meter hoog. Op voorwaarde dat ze nog wel iets te kiezen zouden hebben. En daar komen dus die 3 varianten vandaan die de gemeente nu heeft opgesteld. Elk variant geeft een verschillend ambitieniveau aan voor het plein. Maximaal, gemiddeld en minimaal. Over het algemeen geldt, hoe meer woningen er toegevoegd kunnen worden, hoe groter de ambitie ten aanzien van andere aspecten, zoals vergroening. Variant 1, maximaal, biedt ruimte voor zo'n 1500 broodnodige woningen. Het biedt mogelijkheden voor een kwalitatief hoogwaardig plein met veel groen. Variant 2, gemiddeld, biedt ruimte voor zo'n 1000 woningen, met vergroening voornamelijk op en rond de bebouwing. Variant 3, minimaal, laat het minste ruimte over voor woningen, zo'n 750. Verder is het uitgangspunt dat zoveel mogelijk de bestaande structuren intact worden gehouden. De ambitieuze plannen bieden dus een enorme kans voor dit plein. Maar een toren van 160 meter op deze plek, waar moet je dan allemaal op letten? Oké, laten we met de meest voor de hand liggende beginnen. Wind- en schaduwhinder. In het verleden ging dat nog wel eens fout in Eindhoven. Denk bijvoorbeeld aan de Admirant en de luifel die ze hier hebben moeten plaatsen tegen de wind. De gemeente heeft lessen geleerd uit het verleden en tegenwoordig worden de strengste eisen gesteld aan nieuwe woontorens om windhinder te minimaliseren. Schaduwhinder is gelukkig op het Stadhuisplein geen groot probleem. Bezonningsstudies laten zien dat goed geplaatste torens weinig tot geen impact kunnen hebben op het plein. Oké, maar hoe zit het dan eigenlijk met de hitte? Vooral ook hier op dit plein. Onderzoek heeft aangetoond dat woontorens bijdragen aan het zogeheten hitte-eilandeffect. Dit houdt in dat de omgevingstemperatuur toeneemt zodat woontorens de warmte in hun stenen vasthouden. Ander onderzoek toont ook aan dat warme lucht gevangen kan raken tussen de woontorens. Gelukkig kan dit hitte-eiland-effect bestreden worden. Een onderzoek van de Universiteit Wageningen leert ons dat 1 grote boom gelijk staat aan 10 airco's. Door veel groen toe te voegen kunnen we dus zorgen voor een prettig verblijfsklimaat. In de reeds aangenomen verdichtingsvisie Binnenstad worden strenge eisen gesteld aan de hoeveelheid groen die projectontwikkelaars moeten toevoegen. 8 vierkante meter groen per woning. Dat kan in de vorm van groene gevelbekleding en balkons, maar ook in de vorm van daktuinen en binnentuinen, zodat jij en ik er ook van kunnen genieten. Maar als er zoveel woningen bijkomen, krijgen we dan niet te maken met verkeersoverlast. Hier wordt gelukkig ook veel aandacht aan besteed. Elke projectontwikkelaar moet een mobiliteitsplan opstellen dat door de gemeente getoetst wordt. Hierbij worden strenge parkeernormen gehanteerd en wordt ingezet op het bieden van een alternatief voor de auto. Kortom, er zijn weinig tot geen inhoudelijke bezwaren om van dit troosteloos stukje Eindhoven een ontzettend gaaf stukje Eindhoven te maken. Wij van EHV XL en heel veel andere Eindhovenaren zien het wel zitten. Maar hoe zit het eigenlijk met jou? Dinsdagavond 18 mei heb jij de mogelijkheid om je stem te laten horen. Dus wil jij je stem laten horen? Stuur dan een mail naar griffie@eindhoven.nl. Dankjewel.